Televidente bom menino outro edição de Time Out. Agora em Time Out nós temos que com quatro integrantes da nossa seleção de Aruba que estão preparando para um dia domingo para dois viagens com a equipe de Guam. De prometendo nós vamos ter junto com nós agora que é Steve Escalona e Ronnie Nowen. Na segunda tanda nós vamos ter junto com nós Matthew Lanting e Leroy Ullers. Então nós vamos para Time Out com a gente nós vamos nós conversando com tanto Ronnie e Steve. Televidente, danke perché non conosco, sto con Ronnie e Steve. Perché cominciamo con Steve. Steve, bom menino del nostro programma, Javi. Betul nggak tahu Holanda lagi? Sì. Quanti betul nggak tahu Holanda? Attualmente non gano pa SC Graafsande, een team Amateur. amateur. Juist, hoofdklasse zaterdag. Het is een team, ja, waar is Graafsande van die hoek van Holland naar Hollanda. Que posição betul nggak dia? In Namiton gando op nummer 3, 4. Ik heb mijn laatste maand voorstel stappen, maar op nummer 6 ook. Ik heb mijn verdediger middenvelder. Mediocampo. Controleren. Como está Hayabo de seleção aqui? Como está em minha seleção aqui? Como está sentivo? Você treina um viagem agora? Então, que vamos aqui. Como está sentivo? Como está mira a seleção? Mijn sentimento é a seleção que me tem ja, vertrouwen in de selectie que Turende tem ja na mentalidade ja avo que riba nível que toch não quer ganhar vega não quer demonstrar o baku ja nos quer ganhar vega e mostrar com bom nos está eigenlijk e ja com o time está então aqui nós está time bastante strong sim bastante strong. Ronnie, Abu, por não viajar na seleção? No. Vamos a seleção viajar para cá? Sí, también. Se lo hubiera mi recuerdo mi 8 de 9, sí. ¿Se lo llevó? Sí. Betul bacana, betul. Sí, seguro. ¿Va a mirar el desarrollo? Sí, no, pero no solo de manera de fútbol y de gente de nuestro team, pero también de estructura de AVB. Entonces, Nada de uma coisa mais va con un desarrollo bastante. Bom. Arriba terreno, é desarrollo que va a mirar y este guarda traducir arriba terreno? Más o menos, sí. Pero no está, por visa no está luchando, o sea, no está fácil, seguro. Ahora tengo busca de Holanda y de Aruba, no está fácil. No, dice distância, tempo. Sí, el tiempo que nos llega y que nos tiene junto que no, ya, sí, está también ya está difícil para el treinador también, sí. Que tipo de jogador há botar? Luchador. All out. Que posição botou? Volante, links y rechts. Links y rechts? Sí. Wow, porque que tem um par de jogadores que acabam com a seleção que estamos a basta bom. Se botou uma last man, botou Denzel também bani boy com um chamber young, pero basta experiência. Mandemos a que trein também, ja. Bom gedaan. Nós estamos com os delanteiros dan. Mijn porbe sabe eigenlijk, eu passo, me tenho ser conhecer com par de não se esse é o problema que ele disse Ok, mas como passou uma chega ayer, então já, eu nos ayer me não por dar o full training, então mas vai contigo, pero me não por avisar que é bom, mas é malo. Não é fácil assim, né? Não, me sabe. É malo. Você não tem a situação ideal para ter uma seleção. Tu ainda sai aí. Pero não sabe também que o futebol que você está jogando tem nível de que mais alto que nós. E esse é ainda que mira. Você está querendo que o Vega de fora de domingo, você tem um ritos Vega. Aruba mina algo? Sim. Ele quer já, mas não sabia, nós estamos indo na turco tem para demonstrar ao público de Aruba que nós não sabemos para nada Aruba. Nós sabemos para algo bom atrás. Nós sabemos para bom stempel atrás. Seguro. Quanto tempo tem jogando futebol na Holanda? De Holanda, já foi chiquito, foi 6, 7 anos? Sim, algo assim. Algum tem 31, então já. Bastante experiência. E a Steve? A mim mesmo, eu que me tenho 26 anos, eu comecei com 4 anos, 5 anos na Bubali. E na minha queda belta até eu me tenho 11 anos,
Lifida A, de ahora más bien Holanda, como mayor. Televidente, que nós vemos um time-out cortico assim aqui. Nós vamos back. Na segunda tanda nós temos junto com nós Matthew Lanting e também Leroy Ullers. Televidente, dank por quedando conosco. Nós junto com Matthew Lanting e Leroy Ullers. Com os permissos, sabe over naar Holandes. Matthew, jij, voor wie speel je in Nederland? Ik speel voor VV Goes. VV Goes. Wat is jouw positie daar? Ik ben keeper. Je bent keeper? Ja. Hoeveel doelpunten heb je dit jaar aan voorbij laten gaan? Ik heb dit jaar heel veel tegen gehad. 46. 46. Hoeveel wedstrijden hebben jullie gespeeld? We hebben er nu, ik denk, 18 gespeeld. 18 gespeeld. Wat is het probleem? Je moet met dansen dat niet aan de verder. Ja, die hebben wij wel nodig, ja. Ja, zeker gaat nodig. Maar als keeper heb je ook wel een verdediging nodig, maar het is nog steeds, zeker. te veel tegen. Te veel doelpunten. Wie is jouw trainer? Wie is de speciale trainer voor jou als keeper daar in Nederland? Wie traint je? Ik heb Jaap Pijnenburg. Ja, die naam die klinkt ergens bij mij. En jij, Leroy, jij speelt bij? SV Huizen. SV Huizen. Welke positie speel jij? Links of rechtsback? Links of rechtsback? Alle twee. Hoe vinden jullie om in de nationale selectie te zijn van Aruba? Het is een eer om natuurlijk voor Aruba uit te mogen komen. En je wilt samen ergens naartoe werken en prestaties gaan leveren. Dus voor mij is het echt een grote eer om te spelen voor Aruba. Voor jou? Ja, voor mij is het een droom die uitkomt. Mooi. Ik heb altijd, iedereen die voetbalt, die begint om voor zijn land uit te komen. Je kijkt naar het Nederlands elftal en als je voor Aruba dat kan betekenen, dan ja, dat is heel mooi. Hoe oud ben jij? Ik ben 20. En jij? 21. 21, dat is nog mooi. Jullie hebben jullie hele carrière nou voor jou liggen. Studeren jullie dan? Ja. Wat studeer je? Ik zit in het laatste jaar van SIOS. SIOS? Ja. Oh, kom je hier terug naar Aruba? Dat weet ik nog niet. Ik denk dat ik nog door ga studeren. Ja, mooi. En jij? Ik ben net klaar met mijn SIOS en ik ga in september weer een nieuwe opleiding doen. Maar ik weet nog niet. De ALO-opleiding? Misschien. Ik zit nog te twijfelen. Oh, mooi. Nee, doorgaan joh. Niet stoppen. Zeker We zijn weten. nog steeds zeer jong. Jullie kunnen het ver schoppen. Hoe zien jullie de wedstrijden met Guam? Kennen jullie Guam? Ik heb er nog nooit van gehoord, tot nu. En jij? Nee, ik had er ook nog niet van gehoord. Nee? Dus het is gewoon gaan kijken hoe ze spelen. Nou, we hebben gehoord wat voor spelers erin spelen en er zitten aardig goede spelers in. En ze zullen zeker met strijd komen, ze hebben niet voor niets gereisd. Maar ja, wij zijn hier ook niet voor niets. Dus, Klaar, natuurlijk. Iedereen die wil. En ik hoop dat de Arubaanse supporters en grote getallen hebben jullie komen kijken. Dat hoop ik hebben zeker. jullie nodig. Hebben jullie nodig. hebben we ook nodig, zeker Ja, weten. hebben jullie nodig. Eerste keer dat je voor de selectie meedoet? Nee, tweede. Tweede keer en jij? Voor mij is het de eerste keer. Eerste keer. Ja, Hoe vind je het? ja het is echt een hele... Ben jij de enige doelman? Nee, we hebben nog twee. Nog twee? Ja. Ah, great. En jij? En Ik jouw heb de positie? ABCS Cup heb ik ook meegedaan. En dit is dan mijn tweede keer. En dat is een topervaring. Zeker weten. Hoe is het verschil van de vorige keer en deze keer? Ja, redelijk groot. Er is een nieuwe selectie. We spelen nu op het eiland. En vorige keer speelden we niet hier. Dus ik hoop dat er supporters komen. En dat ze ons komen steunen. En dat was bij de ABCS Cup iets minder natuurlijk. Omdat het uit was. We hebben een Arubaan als coach. Hoe vinden jullie die? Ik vind dat wij een goede coach hebben. Ja? Vooral zijn opvatting van het voetbal is goed. Ook de oefeningen die hij geeft, die zijn echt wedstrijdgericht. En hij weet precies wat hij wanneer uit moet leggen. Vind je dat ook? Hij gaat goed met de jongens om. Hij weet hoe hij met de jongens om moet gaan. Je hebt natuurlijk cultuurverschil met Aruba en Nederland. En hij doet het alle twee, vind ik, erg goed. En zijn stof is ook erg goed. Is er een goede harmonie binnen de Arubaanse elftal? Ik heb nog nooit zo'n goede harmonie meegemaakt bij Nee? een elftal, nee. Hey, dat is leuk om te horen, want dat willen de mensen zien. Zeker weten. Want als er geen harmonie binnen de elftal zit Dan lukt het op niet. het veld, lukt niks. Dat willen we ook naar het veld gaan toebrengen. Laten zien. Great. Hoe vind je Aruba? Top. Ja? Maar ik ben er al jaren geweest. Mijn vader woont in Aruba, dus ik ken het Kom wel. je elk jaar hier naar Aruba? Ja, Veel veranderd de laatste jaren, hè? zeker weten. Zeker weten. Wow. Televidente, sa que está 4 jugadores más de selección de Aruba que está preparando na mesa para jugar con contra Guam. Nós estamos encerrando nosso programa
El resto de selección que está junto con nosotros aquí, vamos a ir para invitando a la gente de Aruba, la que nos van a apoyarnos mucho en el evento de fútbol, nos dirán. Aruba, me está diciendo, Aruba es fanaticada por vida de 12 jogadores que tenemos. Nos mucho tiene un nivel hobby aceptable. Nos tiene un entrenador que está de talla, siendo un rubiano. Pensé, van a demostrar que nos está parando atrás de mucho aquí. Para ayudándonos a crear el fútbol que nos tiene aquí en Aruba. Hey, Romano, guys, hobby suerte. Geluk, allerbeste. Dankjewel. Voor de wedstrijd die jullie hebben. Ik hoop dat jullie winnen. Thank you. Dankjewel.